Recientemente, el director general de Cruz Coral Holanda assinta na mesa com o ministro-presidente para por deliberar a ribaiar na onda Aruba por fortificar na laço com Cruz Coral de Aruba. Het was een buitengewoon open en eerlijk bezoek. Hij gaf aan dat hij wil nadenken om steun te gaan geven aan het Arubaanse Rode Kruis. Hij geeft ook aan dat hij een rampenplan wat hij in bezit heeft in bespreking wil brengen samen met ons. En hij heeft ook aangegeven dat hij nadrukkelijk wil kijken hoe de ambulancevoorziening van het Rode Kruis aangehaakt kan worden op de ambulancevoorziening van het land. Dus 3 hele belangrijke punten waar we erg blij mee zijn. Door de 6 países en boudirijn holandês, minister sinta na mesa com o diretor-geral de Cruz Coral de Holanda para de forma a que estabelecer a prioridade em caso de calamidade. Het belangrijkste wat we op dit moment doen is de rampenoefening die van het weekend plaatsvindt, die gefinancierd wordt vanuit het Nederlands Rode Kruis. En waarin we hopen dat we een enorme bijdrage leveren aan de onderlinge samenwerking van alle betrokkenen hier op de 6 eilanden.